De energietransitie schakelt momenteel een versnelling hoger. Hierdoor stijgt de vraag naar elektriciteit. Een van de gevolgen is dat bedrijven en bedrijventerreinen moeten investeren en hun energiefactuur zien stijgen. Phoenix Contact helpt bedrijven slim om te gaan met hun energievraagstuk. Phoenix Contact is eigenlijk wereldwijd marktleider en innovator op het gebied van elektrificatie, connectiviteit, automatisatie, met digitale oplossingen en eigenlijk klantgerichte ontwikkelingen eigenlijk. De elektrificatie van het wagenpark zorgt eigenlijk voor heel wat ondernemingen, vaak voor extra kopzorgen, maar ook kosten op hun energieinfrastructuur. Dit komt heel vaak door te klein gedimensioneerde netaansluitingen, waarmee dat investeringen vaak uitblijven. Ten gevolge van slechte of negatieve adviezen van de netbeheerder, heel wat technieken die geëlektrificeerd worden en ook vaak een gebrek aan kennis op de snel veranderende markt. Om deze broodnodige investeringen betaalbaar te houden, ontwikkelde Phoenix Contact een beheerssysteem dat de aanwezige technieken connecteert. Om die investeringen eigenlijk aan de eindgebruiker of aan de ondernemingen toch mogelijk te maken, hebben we met Phoenix Contact een energiemanagementsysteem, het MINT-EMS-systeem, ontwikkeld, waar dat we eigenlijk technieken oud en nieuw gaan proberen combineren en connecteren met elkaar. Door deze eigenlijk met elkaar te laten praten, kunnen we deze eigenlijk gaan monitoren, gaan controleren, zodanig dat toch het energielandschap of de infrastructuur van de onderneming toch kan werken en ze de nodige investeringen naar elektrificatie van wagenpark en zo toch kunnen gaan verwezenlijken. Door rekening te gaan houden met parameters als variabele nettarieven en weersvoorspellingen, kan het systeem nog slimmer inspelen op de realiteit. Hiervoor wordt samengewerkt met Vito, dat beschikt over zijn eigen Building Energy Management systeem. Het Building Energy Management systeem van Vito Energyville stuurt laadpalen, warmtepompen en batterijen op een gecoördineerde wijze aan bij bedrijven of op bedrijventerreinen om ervoor te zorgen dat in de energiebehoeften van de gebruikers voorzien wordt aan een zo laag mogelijke kost en met zo weinig mogelijk emissie. Het systeem gaat kijken naar de behoeften van de gebruiker in termen van wanneer dient het gebouw opgewarmd te zijn, wanneer dienen wagens opgeladen te zijn om terug naar huis te kunnen vertrekken. Maar het systeem kijkt ook vooruit naar weersomstandigheden en prijsvariabelen. Wanneer zal er vandaag beschikbare zonne-energie aanwezig zijn? Wanneer is de prijs op de groothandelsmarkt vandaag hoger of lager? Die elementen worden dan samengegooid in een wiskundige optimalisatieoefening, waaruit vervolgens een optimaal consumptieplan gedistilleerd wordt. Vito kon door middel van hun Building Energy Management systeem en hun algoritmes ons systeem gaan voeden met adviezen eigenlijk die dat zij gaan berekenen uit de data die dat zij gaan samenvoegen. Door dat op deze manier te gaan doen, kunnen we eigenlijk het energiebeheersysteem op een ecologische manier gaan gebruiken en uw infrastructuur eigenlijk op een optimale manier te gaan laten werken. Wanneer er op het terrein ook zonnepanelen zijn, houdt het MINT-systeem, dat modulair is opgebouwd, ook rekening met de eigen energieproductie. Door deze combinatie helpt het systeem bedrijven in hun energietransitie. Groene energie is vaak goedkoper, maar is niet altijd in dezelfde mate voorradig. Energieleveranciers en netbeheerders bieden daarom financiële prikkels om je consumptie te verplaatsen in de tijd naar die tijdstippen waarop energie groener en goedkoper is. Een dergelijk systeem helpt om je energieconsumptie beter te gaan plannen op basis van die financiële prikkels. En zo draag je dus bij aan een haalbare en betaalbare energietransitie.